Hi, met OWAT fiets ik 4 dagen door Drenthe. Drenthe heeft veel verschillende landschappen. Heide, zandvlaktes, bossen, akkers. Je hebt grond van zand en grond van veen en daar zie je echt een heel groot verschil. We zien uiteraard hunebedden, daar staat Drenthe vol mee, maar ook een hoop andere dingen. Koevoorde, dat een hele belangrijke vestingstad was vroeger. Orvelte, een dorp vol monumentale boerderijen en het boomkroonpad. Onze bagage wordt elke dag van plek naar plek gebracht, dus we hoeven weinig mee te nemen. En iedere dag fietsen we naar een ander hotel en kunnen we lekker wat eten. Ik ben in Koevoorde beland. Hier achter me zie je het kasteel. En Koevoorde was vroeger een van de belangrijkste vestingsteden in Nederland. Het lag op de route van Münster naar Groningen. En het lag op een hele strategische plek dus. En dat niet alleen. Het lag op een zandrug tussen een heel groot moeras waar je niet doorheen kon komen. Dus dit was de plek waar je echt doorheen moest als je van Groningen naar Münster reisde. Dus er was heel veel welvaart in deze stad. Maar het maakte hem ook heel erg geliefd bij mensen die macht wilden. Want als je deze plek had, ja, dan had je de toegangsweg. Dan had je de toegang naar het noorden. Er zijn heel veel oorlogen hier geweest. Je ziet daar niks meer van. Het is behoorlijk volgebouwd, wat ook wel jammer is. Maar tegelijkertijd zie je ook nog die oude structuur van de rechte hoofdstraten. Die waren zo gemaakt zodat mensen heel snel weg kunnen vluchten bij problemen. En je ziet ook nog het water eromheen. Het lag in een hele vrije vorm, zo'n stervorm. Ja, en dat kun je dus ook nog wel een beetje zien. Dat er water om de stad ligt. We gaan nu even naar het museum, het Stedelijk Museum. En daar krijgen we iets meer te horen over de stad. De bewoners van Koevoorde maakten de ene na de andere strijd mee. Eeuwenlang. Gids Lambert Hans laat in het Stedelijk Museum zien wat er zoal gevonden is tijdens opgravingen in de stad. Delen van harnassen, speren. Ja, het zijn allemaal sporen van de strijd die hier altijd heeft plaatsgevonden. Ja. Als je hier, hoe diep je graaft, je vindt altijd wat. Hier ook weer wapens, ook sporen van strijd en hier helmen. Wat hier tegenover is opgegraven nooit. Zegt u dat je de slag bij Ane, u een beetje Drents verstaan? Drenthe, nee, dat gaat ons nog niet zo goed af volgens mij. Nee. Ik ga het toch proberen. Roel Rijntjes is een Drentse dichter, die heeft een gedicht gemaakt over die strijd. Als de zon begon te schijnen, op de morgen van de dag, in de sponzige Mommerieten, doorleefde de Drenthe slag. Door bij Ane staat de soldaten. De bisschop zijn leger is groot. Wij hebben onze haard steven laten, want onze volk is in nood. Met handen verkraamd van het vechten, nog rood van het warme bloed, bevechten wij onze rechten. Want vrijheid is meer als de zon. Als de zon begon te schijnen op het eind van de dag, dan konden wij goden loon van Drenthe, dat won de slag. Even een korte stop bij de beelden van Gees. Je hebt hier een schitterende beeldentuin en een bankje aan het water. Sowieso gewoon een lekkere plek om te zitten en te genieten van het vogelgeluid. En daarnaast echt een paar hele echt schitterende beelden.
Ik vind vooral de beelden hier achter mij heel bijzonder. Omdat ze echt zo heel mooi bij het landschap passen. Met het watertje en nu een hele blauwe lucht. En er komen die werkingen echt helemaal tot hun recht. Ik ben aangekomen in Orvelte, een museumdorp. Ja, mensen wonen hier wel echt, maar je kunt hier heel goed zien hoe rijk de boeren vroeger waren. Mensen hier leefden op zand en de boeren op zand die hadden het goed voor elkaar. En hier kun je dat goed zien. Nou ja, dit is dus een boerderij van een herenboer. Hier werd gewoond, geslapen, eigenlijk alles gedaan, want de mooie kamer zit hier nog voor. Dus wie woonde zo al in deze boerderij? Een vader en een moeder, maar ook de kinderen. Opa en oma woonden erbij in. En dan had je vaak nog een meid en een knecht, die woonden er ook bij in. Dus alles met elkaar een behoorlijk aantal mensen. Ja. En rond welke tijd spreken we? Dit is ongeveer 1900. Okay. Ja, 1900. De mooie kamer hiervoor, die werd alleen maar gebruikt wanneer de notabelen kwamen. Moet je ook even zien. Ja, deze ruimte dus echt puur wanneer de notaris, de dokter, de notabelen binnenkwamen. Wat werd dan ook vaak getoond? De inhoud van zo'n kabinet, want dat was toch wel hun oogappeltje. Rijker gevuld met binnengoed. Hoe luxe leven ze hadden eigenlijk. Hè? Dat was een stukje uitstraling van rijkdom uiteindelijk. Daar staat een weefgetouw. Daar konden dames zichzelf nuttig maken als het ware. Hier werd gewassen. Allemaal met de hand uiteindelijk nog. Kijk, dat deed niet de dame zelf natuurlijk. Er moest echt wel 100 keer gestampt worden om die optimale beweging in die was te krijgen. Dat die vuile vlekken er maar uitgingen. Heel erg arbeidsintensief. Maandag, wasdag. Daar was ze ook de hele dag mee bezig dan, die dienstmeid. Nou ja, een stukje uitstraling. Dat mooie vlechtwerk. Pure uitstraling van rijkdom door de boer. Zelf gedaan uiteindelijk, ja. Hier zie je ook wel weer die driehoeken, hè? Die ventilatie... oelebret, zo noemen wij dat dan. Die zijn dan vaak wel weer heel mooi gemaakt. Hoe mooier, hoe rijker die boer weer. Hè? Dat willen ze toch laten zien op de een of andere manier. Ja, dit is het melkfabriekje van het dorp Orvelte. Elk dorp had eigenlijk zijn eigen melkfabriek. De melkwagen kwam vroeger aanrijden. Melkbussen gingen op de tafel buiten en die kwamen dan naar binnen toe. En het hele proces van kaas maken gebeurde ook in dit gebiedje hier. Maar dit is ook weer van één boer geweest. Hè? Dit was de schaapskooi van de boer. Waar die kledingwinkel is, daar was dan het deel waar het vee stond. Maar ja, en daarvoor hebben we dan het woongedeelte. Ook weer die ossenbloedrode kleur. We zijn hier in het bakkershoes van Orvelte. Hier worden dagelijks knippertjes gebakken. Knippertjes zijn echt is een koekje, een redelijk hard koekje. Wat aan het einde van het jaar wordt gegeten plat. En begin van het jaar een rolletje. Dan heb je het jaar opgerold en het jaar kan je afronden en dan ligt het jaar nog voor je. Dat is echt iets van hier, van dit dorp? Ja. Of deze nou, regio? Van deze regio, ja, van deze regio. Ja.
We fietsen ook langs heel veel hunebedden. In de prehistorie zijn die neergezet als een soort van grafheuvels. En in het hunebedcentrum, waar ik nu ben, daar kun je zien hoe die er echt uitzagen. Want je ziet wel overal die stenen. Maar dit was de manier waarop het vroeger gedaan werd. Dus je had die stenen als constructie. En daarboven werd het helemaal dichtgemaakt met aarde en gras. En dan daarin werden de mensen begraven met ook voorwerpen. En die zijn op heel veel plekken gevonden in Drenthe. Je kunt hier zien, hier in het hunebedcentrum buiten, ook, dat er nog veel meer opgravingen geweest zijn. Er zijn tempels gevonden, ander soort grafheuvels. Juist heel goed bewaard gebleven, omdat het veengrond is. En hier kun je een beetje zien hoe dat er dan vroeger uitzag. Tenminste, dat denken ze, dat hebben ze dan. Ze hebben reconstructies gemaakt. Door bossen, heidevelden, zandvlaktes, plassen die zijn ontstaan door zandafgravingen. Een flinke mix. Tussendoor ook nog een bezoek aan kamp Westerbork. Dat is dan wel bizar, je hoort al die vogeltjes fluiten en dan zoiets verschrikkelijks dat daar is gebeurd. Het is bijna niet voor te stellen. En daarna fiets je alweer door een schitterend heideveld. Alsof er nooit iets is gebeurd. Fietsen door de Drentse A en daar zie je echt een veengebied met heel veel watertjes. En door al dat water is er een gigantische flora en fauna. En af en toe moet je ook, gaat het fietspad ook echt naast diepe plassen water. En wat je hier ook ziet is een vrij heuvelachtig landschap. Dat is ontstaan in de ijstijd. Je hoort veel vogeltjes. En uiteraard ook de Schotse hooglanders en schapen die alles begrazen om het landschap te houden zoals het nu is. Boomtoppen. Dit is het boomkroonpad. En je kunt hier in een toren naar boven. En dan loop je zo helemaal door de boomtoppen. Dus nu zien we eindelijk die vogeltjes die we al de hele dag horen. Die zie je hier wat meer op ooghoogte nu. Ja, heerlijk. Het beweegt wel een beetje af en toe. Dus het is nog best wel spannend. Als je bang bent voor hoogtes, dan is dit wel een goede beproeving. We zijn aangekomen in Odoorn, waar we ook zijn begonnen een paar dagen geleden. Het was een mooie tocht, lekker afwisselend en ook nog wel wat energie in de benen, omdat we niet alle bagage mee hoefden te sleuren.
En sluiten af met een Drents fietsventieldropje. Tot de volgende keer. Happy cycling. Doeg!